E se você mira golf, PGA, você espera que um jogador por faia e dalbo com bala. Assim, passa dia domingo de Cadillac Championship, drive de Tiger Woods a dar fanático bem cara. Essa é a risco que ora você mira golf. Woods afirma golf glove para fanático, qualquer contento, pero com cara turna sangue. E Divileng está conta que solamente 9 hoyos e para esse motivo o binco cambio não passa e juega mais interessante. Divilengs trabajando para mover T-Box para que juega más interesante aquí en Divilengs. T-Box blanco lo tiene para promedio 9 y de 2-9. No sé si Willem van Leijden para explicarnos más de aquí. Willem, de witte T-Box hebben we één voor het eerste ronde en nu krijgen we een andere T-Box voor de tweede ronde. De veranderingen zullen niet komen. Oké. Nou, de bedoeling van de hele opzet is dat, dat we dus een kleine baan zijn. We hebben 9 holes. Dat die tweede 9 holes, als je de tweede 9 holes speelt, dat het anders is. Dus we gaan dus de tweede 9 holes gaan we nieuwe T-boxen maken. Op verschillende plaatsen, dat de angles different zijn, dat de afstanden een beetje verschillend zijn. Echt om het aantrekkelijk te maken. Bijvoorbeeld waar ik nu sta, achter me zie je water. De witte T-box is dus daar, voor de eerste 9 en de tweede 9, de back 9, speel je hier. Dus je moet over het water spelen. Ja, en ik laat je straks even nummer 9 zien. Er zijn een paar leuke, spectaculaire T-boxen die dat golven gewoon aantrekkelijk maken. En voor de vrouwen, rode. Hier ook zal verandering komen? Alles. Dus ik doe rood en wit is het belangrijkste voor me. Daar waar ik plaats heb, doe ik ook de gold T-box verschillend maken. Maar wit en rood zijn de belangrijkste voor de heren en voor de dames. Gold spelen, minder mensen spelen gold. Maar ik heb ook een paar leuke verrassingen voor de gold. En dit, als je nu kijkt hier wat ik achter me heb, dat is gewoon geweldig mooi, want je hebt een fairway daar. De wind komt van links, dus je moet aan de linkerkant van die boom spelen. En de wind brengt jou in het midden van de fairway. Dus dit is golven. Dit is dus niet meer, probeer dat ding 20 yards vooruit te krijgen. Dit is golven. En dit is leuk, dus dit is leuk voor de mensen, want het maakt het spannend. Ja. Zo, het wordt hier spannend met de verandering van de T-box voor de tweede ronde, als je 18 holes speelt. Yes. En daar zie je die boom zie je. En vlak voor die boom, daar in die bunker, maak ik een T-box. En dat wordt de tweede witte T-box voor de back 9. En een stukje verder doe ik voor de dames. Ja? Nou, ik heb wel het idee. Links spelen tegen de wind. Ik heb wel het idee dat het leuk wordt. Nee, dat is leuk, dat is leuk. En er zijn een paar toernooien nu binnen een week zoiets. We hebben wacht even, Kiwanis, dat is de 16e. Dat is de 5e keer dat we het organiseren. Die zijn ons erg trouw, wij zijn ook hun erg trouw, we zijn er ook echt gelukkig mee. De 13e, een week daarop spelen de dames, de links ladies, die hebben een eigen toernooitje. Met daarna, dat is op een zondag, doen ze een brunch, dat doen ze zelf. Daarna hebben we de 30e, een toernooi georganiseerd door een radiostation, AFM, misschien weet jij dat beter dan ik. En dat is voor een goed doel, hè? Dat is voor een goed doel, want die willen wat centjes ophalen voor een smartboard voor een school. En dat krijgen we wel bij elkaar. En dan begint de maand april weer. Nou, dan is er nog iets aan te komen van Koningdag. Want Koninginnedag is er niet meer, het is een Koningdag. Dus we zijn heel erg bezig. Sinataco, Torre, Golfernang, Kutunganadivi, Owate Bira. Die is zo'n goeie T-box aan het bijkamer. Sinatabo, tiki mas dole cabeça. Com para trabalhar com o viento fuerte que nós temos aqui na Aruba. E para mandar de basquetebol local, o playoff continua amanhã. Pero na Aruba Junior, já que o Centro Deportivo Betico Cruz está ocupado com reunião sumamente interessante amanhã. Se não é fanático de basquetebol, primeira vez de Junior e também um de cadete na Aruba Junior amanhã. 2 partidos interessantes.